Welkom bij 24trains.tv en wat fijn dat je weer kijkt. Het is Pasen en je hebt dus een extra lang weekend voor je treinenhobby. En je hoeft je in ieder geval niet te vervelen met ons, want wij hebben weer meer dan genoeg voor je om te zien en om te lezen. In dit paasweekend pakken we extra voor je uit. We hebben een echt pareltje. Een film met de titel Mens en Trein. Misschien ooit naar gezocht, maar wij hebben hem voor je. Deze NS-bedrijfsfilm kwam in 1979 uit en kan je nergens anders bekijken dan hier bij 24trains. Hadden we eerder al een unieke film over de Sprinter, nu deze film dus. En volgende maand hebben we nog een film van dezelfde producent voor je. Word dus snel lid van 24trains.tv om deze en al onze andere, inmiddels meer dan 3500 treinenfilms, te bekijken. En we doen nog een verder stapje terug in de tijd, namelijk naar het begin van de jaren 50. We hebben een unieke film uit 1950 die goed laat zien hoe een treinreis in Nederland verliep. Nederland zat midden in de wederopbouw na de Tweede Wereldoorlog en het naoorlogse materieel is goed zichtbaar. Er reden nog stoomtreinen, al had de elektrische tractie inmiddels al de overhand. In deze film wordt een jongen gevolgd die een treinreis maakt van Den Haag naar zijn oom in Maastricht. Net als de film Mens en Trein geeft ook deze film een uniek tijdsbeeld weer, alleen exclusief hier bij 24trains te bekijken. We blijven nog even in Nederland en wel in de Overijsselse plaats Losser om precies te zijn. In deze plaats stond steenfabriek De Werklust, waar ruim een eeuw lang stenen werden gebakken. De fabriek profiteerde van de aanwezigheid van een nabijgelegen kleigroeven, de basisgrondstof voor de stenen. Voor de verbinding met de kleigroeven werd een smalspoor aangelegd. En je raadt het al, we hebben een capride van dit smalspoorlijntje. Mooi om te zien, dus ga er maar even lekker voor zitten. We hebben nog meer spoorweghistorie. In Salamanca, een plaats gelegen in de Amerikaanse staat New York. In het verleden was Salamanca een bruisend spoorwegknooppunt. Tegenwoordig is dat een beetje vergane glorie en is het een slapend stadje. Stan Carlson is een van de 4e generatie spoorwegmensen en curator van het Salamanca Spoorwegmuseum. Zijn passie om het verhaal te vertellen van zijn gemeente en de treinen die er kwamen houdt de spoorhistorie levend. Deze serie is gemaakt door Trainmasters TV en nu hier bij 24trains te bekijken. Deze week hebben we deel 1 voor je en volgende week kan je deel 2 bekijken. En zoals gezegd gaan we nog heel veel meer krijgen van Trainmasters TV. Dus bereid je maar vast voor op een heleboel films vol modelspoortips, banen, shows en schitterende documentaires. It was an important hub, and it's no surprise that generations of Salamanca residents worked for these railroads.
The Erie Railroad came through here in 1851 after signing an agreement with the Seneca Nation. At that time, this part of the reservation was not being used for anything by the Senecas other than hunting. There were no longhouses, nobody was living up here. The railroad was looking in 1860 to expand west of Chicago. One of the investors was the Marquis of Salamanca, Spain. So the village that grew up at the junction point here became Salamanca. Uit Duitsland hebben we ook weer deze week nieuwe treinenfilms. Zo spotten we deze week treinen bij de Boven-Rijn-spoorlijn tussen Karlsruhe en het Zwitserse Basel. De serie bestaat uit 10 afleveringen, dus we hebben hem gesplitst voor je. Nu een deel en volgende week de rest. De treinen zijn op verschillende plaatsen gespot gedurende de tweede helft van vorig jaar. En alles komt voorbij, van de snelle ICE's tot goederentreinen van private vervoerders. Als we dan toch aan het treinspotten zijn, dan wil je de mooie Duitse diesellocomotief Ludmilla natuurlijk niet missen. Ludmilla is de bijnaam van de zware diesellocomotief die oorspronkelijk in de voormalige Sovjet-Unie werd gebouwd. De verschillende modelvariaties hebben ook in Duitsland en Nederland rondgereden. Van 1970 tot 1982 zijn er ruim 700 van deze krachtpatsers gebouwd. In deze exclusief voor 24 Trains samengestelde video zien we een aantal Ludmilla's volop in actie in het goederenvervoer in Duitsland. En we nemen je nog even mee naar het hart van het Beierse woud in Duitsland, naar het station Spiegelau. In de film die bij dit station is opgenomen, wordt je meegenomen in een soort tijdscapsule. De opnames zijn namelijk gemaakt in 2020 en in 1991 en door elkaar heen gemonteerd. Interessant om te zien hoe het treinverkeer in die periode is veranderd. En heb je nu genoeg gezien? Nou, geen probleem, dan lees je toch gewoon een magazine bij 24 Trains. We hebben de nieuwste railhobby voor je en dan ben je weer helemaal bij met het treinen- en modelspoornieuws. En zoals je ziet hebben we iedere week wel weer nieuwe video's en magazines voor je. Neem dus snel een abonnement op 24trains.tv, zodat je alle films helemaal kunt bekijken en de magazines kunt lezen. Je bent al abonnee voor maar €4,99 per maand, dus voor die prijs hoef je het echt niet te laten. Er is dus eigenlijk geen excuus meer om geen abonnement op 24 Trains te nemen. Surf in een sneltreinvaart naar 24trains.tv en maak je treinenhobby compleet en neem een abonnement op de grootste treinenmediatheek ter wereld. Stap in bij 24trains.tv, de Netflix voor de treinenliefhebber.